Een uur voor de wedstrijd zit trainer Peter Meindersma in de bestuurskamer. Gebroedelijk naast hem zit voorzitter Pieter Spinder. Spinder zal mij het bestuur de komende dagen beslissen of ze verder gaan met Meindersma. En zo'n de resultaten onder de nieuwe trainer Soenie ze dat er net al te lang over vergaderen hoeft te worden. Het is net alleen nog het resultaat wat telt bij de Harkema's Boys. Maar hoe leidt het bij de ploeg? Hoe leidt het bij iedereen? Dat is echt belangrijk. Hoe presenteert hij hemzelf? Dat is echt belangrijk. Maar als er 12 lijn hier, dan wie het moeilijker voor ons gaan. Maar kunnen we al praten dat het hier voor jou is en het is clear en Harkema's Boys wint van Rijnsburgse Boys voor het eerst in de historie. Dan kunnen we het wel melden. Peter Meindersma bloot bij Harkema's Boys. Nee, ik kan net alleen nog beslissen. Arjen? Dat we te jaren. Ja, dat kan mooi zeggen altijd, maar nee, wie krijgt geen bericht. De wedstrijd in Rijnsburgse Boys is na 2 uitwedstrijden van Meindersma de eerste thuiswedstrijd hier op de Bosk. En dat zorgt toch wel voor wat extra spanning. Daar had ik wel naar uitgezien. Ja, en dan vooral tegen zo'n tegenstander. Ik denk dat je eigenlijk niet een mooier debuutje hier kan maken, zeg maar. Ik wil die net een beetje benauwd maken, maar dat is Harkema's Boys er nog nooit in slagen om van Rijnsburgse Boys te winnen. Nou, dan hoop ik dat het vandaag de eerste keer wordt. Rijnsburgse Boys is voor Harkema's Boys een wierde angstgegner. Alle confrontaties vanuit het verliezen hebben ze alle jaar verlenen. Dit was trouwens een lichte overtreding op Martijn Gootjes, de topscorer aan de kant van Rijnsburgse Boys. Vlug naam die vrije trap richting Winter. Winter, het is de eerste grote mogelijkheid van de wedstrijd. Van Wijk. Barto. Prima stekpaas op Skokker. Wat zei ik? Prachtige stekpaas. Geen boeten spul. Wordt dit de 1-0? Jazeker. Oebele Skokker zet na 11 minuten de thuisploeg op een 1-0 vastsprong. Wat een prachtige paas van Barto. Hij vindt Oebele Skokker en die liet doelman Orlovski kooslees. De boys, ze binnen de laatste weekend goed in vorm. En onder de nieuwe trainer Peter Meindersma hebben ze alles nog woen. Dit is Harvey Bishop, de linker aanvaller. Schokker, goede controle en het schot van Oebele Skokker. Bezieken de doelman te verrassen in de kwarte hoeken. Vellinga, nee, Bishop. Let op Barto. Barto ziet het de diepte. Krijgt die bal dan weer waarom? Geen boeten spul van Martijn Barto. Op snelheid volle vlugger als zijn directe tegenstander en het is de 2-0. Wat een wilde voor de boys. En wat een debuut voor trainer Peter Meindersma hier op de Bosk. In zijn eerste thuiswedstrijd een 2-0 vastsprong tegen de nummer 2 Rijnsburgse Boys. Van der Meulen. Bij de vrije trap richting Skokker. Prachtige controle in één keer. Is voorbij Breinburg en het schot van Skokker. Koelman bij de controle. Maar dit is een lastige bal voor Sardar. En wat Sardar hier doet, die levert Samarien bij Skokker. Dat is net handig. Dat is zeker net handig. Wordt naar de boetekant daar dreun. Terug Orlovski. Litter het oer om Barto. Jazeker. En het is de 3-0. We gaan nog geen jel oeren voetballen. En alle verhaal nu Rijnsburgse Boys als angstgegner. Ze kennen de prullenbak in. Want het zit er echt. Harkema's Boys 3, Rijnsburgse Boys 0. Prima doelpunt. En het koningsduo van Harkema's Boys had weer tasline. En dat zorgt het voor een grote grijns op het gezicht van voorzitter Pieter Spinder. Ale de Boer moet nou ingrijpen. Verslikt hem in Winter. Winter en de redding van de Vries. Nog een keer de rebound van Van der Vijver en op een de Vries. Het is wel een goede ploeg vanzelfs, dat Rijnsburgse Boys. De nummer 2 in de topklasse achter Spakenburg. De corner dan nog komt op de holle van Koelman. Joost Koelman. Op slag van Rest. Maar de 3-1. Toch nog een lietse domper. Ze krijgt van het skoft. De corner van Kevin Winter komt op de holle van Koelman te lonen. In het skoft had trainer Nick Oosterlee, dat is de trainer van Rijnsburgse Boys, wat hij van Sloy naar achterhoede wisselen. 3 nieuwe verdedigers had erin gebracht, want hij is absoluut ontevreden. Oetreding op Barto. Krijgen we de vrije trap. Het wordt Van der Wij. Van der Wij? Goeie redding van de doelman Orlovski. Ale de Boer. Verliest hier het duel van Koelman. Dat is een fysiek sterke spits, die Koelman. En een pleertskot. En het is de ontsluitingstreffer. Het is de 3-2. Ale de Boer, hij verslikt hem der Volslijn in die linker onvaller van Rijnsburgse Boys. Die fysiek sterke Joost Koelman. En hij zorgt voor de 3-2. En
Peter Meinersma, hij beziekt zijn ploeg naar voren te trouwen. Maar Harkemasse Boys komt amper meer op de helte van Rijnsburgse Boys. Want daar komen ze alweer. Die machine, die giel-zwarte machine. Gootjes, jouwt de bal op Freken. En het is de liekmakker. Het is de treien. Wat een sensatie hier op Sportpark de Bosk. Maar dan wel in negatief opzicht. Want het is Rijnsburgse Boys dat uit een volslooien kansloze positie weer waarom komt. Het is treien. Schokker. Nee, Van Wijk. Dit is knap. Nee, Bisschop. Nou, Bisschop. En wat een doelpunt. Het is zowat de enige fatsoenlijke aanval van Harkemasse Boys in de tweede helte. Maar wat een geweldig doelpunt. Maar wat een geweldige wedstrijd. Het is de fjouwe treien en we gaan nog een kwartier te gaan. Prima doelpunt van Harvey Bisschop. Jongeling. Moet oppassen, want had Koelman in de reg. Dat moet je net dwan. Koelman met de paas op Winter. En het is de fjouwer. En weer jouwt Harkemasse Boys een vastsprong uit handen. Jure Vlater van invaller Jongeling. De vervanger van de grieperige Reinder Slager. En het zit recht. Fjouwer. In de blessuretijd dan nog een keer de aanval van Rijnsburgse Boys. Bal richting Winter. Die aanvaller. Winter, nee, Sardar. Nou, oppassen, gootjes, nee. Wat een grote mogelijkheid nog. Maar Sablote dus fjouwer. Maar wat een spektakel hier op de Bosk. Het was een geweldige wedstrijd. Ja. Het ging op en neer. En wat wil je nog meer op de Bosk? Eigenlijk wel, maar je wil het liefst 3 punten meenemen. Dat is jammer genoeg niet gelukt.